Dit jaar is de Componistendag in het Theater aan het Vrijthof gewijd aan Béla Bartók. Een grote Hongaarse componist, een van de topcomponisten van de vorige eeuw. Voor mij ook een componist waarmee ik ben opgegroeid. U hoort verschillende strijkkwartetten. U hoort de sonate voor 2 piano's en slagwerk, met 2 slagwerkers van het LSO. En 3 werken voor orkest. Het eerste pianoconcert, 2 portretten en de muziek voor snaarinstrumenten, celesta en slagwerk. Een van de meest treffende in Bartók is zijn vermogen om volksmuziek, waar hij zielsveel van hield. Hij ging al een eeuw geleden met een fonograaf, zo'n oude bandapparaat, de boerderijen langs, om volksmuziek op te nemen. En dat weet hij in zijn muziek te vermengen met het vernuft van een moderne componist en de buitengewoon warme ziel van een zeer humaan menselijk wezen. Kom naar deze dag.